Vandaag is het de dag dat we natuurlijk even de rekening gaan vereffenen bij Martijn. Martijn krijgt een tattoo van mij. Ik heb alle suggesties gelezen en ik heb er eentje uitgekozen. Maar eerst gaan we natuurlijk nog even werken voor Beunhaas. Yes, donderdag, nieuwe aflevering van Beunhazen. Martijn staat in totaal met 3-2 voor. Dat betekent dat Nelis vandaag gelijk gaat komen. Dat hoop jij. Waarom praat ik over mezelf in de derde persoon? Ja, dat weet ik ook niet. Geen idee, maar het klinkt wel leuk. Ja, dat staat ook ergens in het woordenboek onder de titel Narcisme. Maar goed, we gaan vandaag niet Niels helpen. We gaan de autodealer, de plaatselijke autodealer helpen. Die heeft natuurlijk ook zwaar. Mensen komen naar huis in huis. Mensen gaan niet meer van A naar B. Daar heb je een auto voor nodig. Dus die worden niet meer verkocht. Ja. Kijk wat we kunnen doen. Heb jij een beetje verstand van auto's? Totaal niet. Jij? Jawel. Je had laatst iemand aangereden, toch? Goedemorgen, mannen. Dit moet Mitchell zijn. Ja, klopt. Hey. Dit moet een autodealer zijn. Hey, ja. Martijn, hey, Mitchell. Welkom bij Autokraai van Tilburg. Nou, we hebben alvast de eerste opdracht voor jullie. Ja. We hebben twee auto's klaarstaan. Ja. Ik ga voor jullie dadelijk alle twee een MSO pakken. Auto's moeten binnen 10 minuten schoon zijn. Ja. Binnen 10 minuten? Ja, ga ik ze daarna beoordelen. Dan gaan we eens kijken wie van jullie het snelste de auto's schoongemaakt heeft. Oké. Okay. Spannend. Challenge accepted. Ik pak deze wel. Dit is minder vies. Nee, welke deed jij? Ik pak deze wel. Pak jij deze? Ja, gaan we het echt zo spelen weer vandaag? Nee, zeker niet. Ik wil het ook gewoon een keertje eerlijk doen. Dan... Maar ik heb jou laten winnen, hè, vorige week. Komt heel confronterend over voor ik jou. Heb jou... Dan ga je zien eindelijk wie de echte skills heeft. Zal ik hem neerzetten? Ja, helemaal goed, dankjewel. Okay. Zijn we er klaar voor? We zijn ja. Klaar voor. Nou, 3, 2, 1. Ik heb nog geen spons. Go. Ik heb nog geen spons. Hey, ik heb nog geen spons. Die heb jij. Ik moet bij hem een spons aan. Geen. Nee. Gaat het weer? Fucking goed. Niels, wat doe je? Je gaat niet op auto roggelen. Schoonzit! Je gaat niet iemand zo te roggelen. Hij doet allemaal zand op mijn auto. Ja, wil je winnen of niet? Nee, maar die gozer die zorgt voor mijn kras in de auto, hè, met het zand. Ja, dat kan echt niet, hè. Ik zweer het, ik maak geen geintje. Hey, wat doe je? Dat is echt fucking dom, gozer. Wat? Ja, je kan wel lachen. Een beetje zand. Beetje zand? Ja. Zand in de lak, ouwe. Ja, Koos, ik maak geen fucking geintje. Het is een beetje zand, man. Maar de auto kan toch niet krassen door een beetje zand? Een beetje polijsten komt wel goed. Precies, helemaal niks aan de hand, toch? Zie je, Niels, niks aan de hand. Ik kan het mij niet wijs maken, maar je moet het zelf weten. Ik ben een expert. Ik doe dat soort dingen ook niet bij jou, weet je. Wat lach je nou? Dat je ziet mij toch geen zand over de fucking auto heen gooien? Nee, wil je handen een pizza? Moet je nou kijken, man. Ik heb mijn hele fucking auto gesaboteerd. 3, 2, 1. En stoppen maar. Ik ga hem eens even goed beoordelen. Ja, dit is natuurlijk nog gewoon helemaal smerig. Ja. Dit ook. En hier. Ja, dat is dat zand van hem. Dit is een ramp. Die hele motorkap is een ramp. Ja, omdat het nu te lang heeft gedroogd. En hier. Ja, lastig. Ik ga voorstaan. Ja. Ik ga denk ik toch voor die. Ja. Hoezo? Ja. Nee, even serieus. Kijk die motorkap. Niet gezien wat hij doet. Kijk dit dan. Ja, maar... Kijk deze. Ja, dat klopt. Ja, joh, ja, krijg wat. Ik heb 6 onderdelen, zoals je kan zien, genoteerd. Bij elk onderdeel wat ik aanwijs, schrijven jullie op wat jullie denken wat, het is. Wat een van die 6 is. Ja. Dus eigenlijk moet ik je niet weer laten winnen, anders is het zuiver. Wat is dit gedeelte? Ja. Dat weet ik. Nou, ik al niet. 2. 3. Achter zie je een zwarte schuif zitten. Oké, ja. Wat is dat gedeelte? Je hebt hem ook genoteerd? Ja. Nou, hopelijk een wat makkelijker. Deze. Ja. Ja. En als laatste, die. Die weet ik. Ja, dit kom je niet meer op terug. Jij bent aan het twijfelen, of niet? Ja, ik ben ontzettend aan het twijfelen. Ja, jij zat goed te twijfelen, maar je hebt het uiteindelijk ook helemaal goed genoteerd. We gaan het toch wel moeilijker maken. Jullie krijgen geen woorden, jullie krijgen geen informatie. Nee. Het enige wat ik doe, is ik wijs iets aan en jullie schrijven het alle twee op. Oké. Alright? Ja. Weet jij dit? Ja, dat weet ik wel. Weet jij dit? Ja. Als ik het woord niet goed heb, maar kan uitleggen waar het voor is. Je hebt nog 3 seconden. Oh, nu ga jij de spel ergens op. Ja, maken. Ja, 1. Wat heb jij? Wat heb jij? Ik heb ruitenwisselvloeistof. Nee, dat is dit, nerd. Is niet goed. Dit is een soort van
waterkoelverstof, zeg maar verkoeling van de motor. Nee. Fuck! Alle twee fout. Remvloeistof. Oh. Oh, maar dan heb ik hem goed! Nee, natuurlijk niet! Je krijgt maar één kans! Kom maar, je mag hem hebben. Nee, maar is goed. Wat doen we? Voor de omwijsel. Ja, het is voor de man. Ja. Ik vind het een discutabele wedstrijd tot nu toe. Ja? Ja, die van mij was niet helemaal eerlijk net. Maar die van Martijn was ook niet helemaal eerlijk. Geef me nou gewoon toe dat ik oneerlijk heb verloren. Ja, je hebt die tweede al oneerlijk verloren. Wel een beetje, hè? Wel een beetje, vind ik wel. Ik had je in het begin ook een beetje gehoopt. Maar ja, zand in mijn ogen gooien en zo, dat vind ik ook redelijk erg. Oké. Alright, guys, wat gaan we doen? Vier velgen demonteren, netjes op een stapel. Die andere velgen die daarop zitten, monteren. En wie al snelst klaar is, wint de wedstrijd. Wie gaat er als eerst? Ja, ga jij maar. Zou je spits afbijten? Ja. Ja, dan weet je... Ook dat kan kapot. Oké, 3, 2, 1, go. Jezus. Oh, ik kan hier niet meer kijken. Nee. Kijk uit hoe die erop zit? Ja, dat maakt zeker wel uit. Wat voor domme activiteit? Zit die niet... Niels, optieven. Niels, anderhalve meter. Maar is Niels, zit die goed? Niels, wegwezen. Dat Niels. Is de vraag. Niels, ik leg gewoon even veilig, leg ik hem hier niet. Tot de tijd. 3, yes. 2, 1, go! Je moet ze wel goed in het heel goed, ja. Je moet in het ringetje zo passen. Ja, waar de ringetjes zijn, ja? Is het spannend? Dit is wel spannend, ja. Nieuws. Gozer. Zeg niks. Ik probeer het helpen, hè. Het is helemaal verkeerd. Je moet hem helemaal omdraaien. Het is verkeerd vel, volgens mij. Ik ben heel benieuwd. Nee, Niels! In de finale seconde, wat doe je? Klaar. Ik ben heel benieuwd. Wat denk jij? Ja, ik dacht dat ik het wel had, maar toen zag ik Niels weer gas geven. Ik weet het niet. Wie heeft er gewonnen? Ik heb gewonnen. In 5 minuten 20. Ja. 6 minuten 38. Bedankt. Ja, graag gedaan, mannen. Dankjewel. Oh, er komen worstenbroodjes. Kijk eens wat lekker zeg. Dankjewel. Brabantse worstenbroodjes. Oh, Brabantse worstenbroodjes. Snap toch? Kijk, we hebben natuurlijk ontzettend veel suggesties gekregen. Helaas zat er alleen geen normale tussen. Dus ja, dan kom je uit op wat ik benieuwd heb gezet. Ai, hartje. En in dit geval. Ai, hartje piemel. Ja. Ietsje minder hangen, maar hart. Oh, waarom had ik niet wat ik doe? Het gaat al beter, het ging heel slecht. Ja, dit gaat echt helemaal mis. Niels, waar ben ik aan begonnen? Gaan we pushen? Jezus, Niels, wat heb jij gedaan dan? Nee. Jezus. Fucking idioot, hoe moeilijk is het om een ietentatten weer? Dit ziet er niet uit. Oh, Jezus Christus, ik had het nooit moeten doen. Kan ik hem nog een beetje aanpakken? Nee, je moet echt wegblijven. Nee. Keurig, toch? Nee, niks keurig. Alleen iets is een beetje... Een beetje, hè?